Goedemorgen allemaal. We hebben de eerste nachtvorst gehad. Het is heel snel gegaan. We dachten, ach, dat valt nog wel mee. Hier in het hoogland kunnen ze het eigenlijk niet voorspellen, want we hebben hier een microklimaat per berg en per dal ongeveer. Mensen die hier een kilometer van ons afwonen, die hebben gewoon echt andere temperaturen. Nachtvorst komt hier als het komt hard en onverwachts, meestal. We zagen het eigenlijk al een paar nachten geleden toen we de honden gingen uitlaten, 's avonds laat eigenlijk. Prikster noemen we dat. Priksterretjes, dat zijn, dan is de lucht zo helder dat je de sterren echt messcherp ziet. En dan weten we het, oké, vorst. We hebben zoveel mogelijk appels geoogst van de oktoberappels, want die vinden we het belangrijkste. Daarvan is het sap het lekkerste. En we hebben de courgettes laten zitten omdat we met de vlierbes bezig zijn geweest. Dat gaan jullie allemaal zien. Ik weet niet of het allemaal past in deze vlog. Maar we proberen te redden wat er te redden valt eigenlijk. Nou, veel kijkplezier. Hierin hebben we de bouillon met kip geplozen. Dit zijn de bordjes. Ik heb weer broodjes gebakken. En er staat een brood te rijzen. Kijk hoe ver dat is. Oeh, die moet open. Ook aan. Daar komt hij. Mooi. Weer een broodje eraan. Ik heb twee flatbreads gemaakt. Kan je gebruiken dat? Ja, kan je gebruiken. Het is heet. Right. We zijn weer druk. Ik ben aan het kennen. Ik ben potten aan het vullen met de soep die ik heb gemaakt. Ruim 25 liter. Die moeten ook allemaal nog gekend worden. Potten haal ik uit een heet bad. Ik heb ze nog extra schoongemaakt, maar eigenlijk hoeft dat niet eens. Omdat ze op 113 graden gaan, minstens. Nieuwe rubbers, schone deksels. De kenner achter is aan het stomen. En dan uiteindelijk, als hij 10 minuten heeft staan ventileren, zoals ze dat noemen, venten, dan gaat het gewicht erop. Dan gaat hij de druk op hoog. Ik heb alle kip eerst geplozen en de bordjes eruit gehaald. Het zijn 4 stuks. 4 hanen. Zo. Ik hou iets van, dat noemen ze een inch, maar 2,5 centimeter open onder de rand. Nou, jullie zien het denk ik niet. Ik kan niet dichterbij komen, ik zit aan een snoertje, want mijn batterij is op. Maar hier, ik weet niet of je het ziet, de pan zit nog hartstikke vol. Dit is het gewichtje. Ik heb daar een extra sleutelhanger op en ik heb er een ring uitgehaald. Die ring zit hierin. Waarom? Die gewichtjes zijn gemaakt voor Amerika. Het is natuurlijk een Amerikaanse kenner. Die heb ik uit Amerika laten komen. En er wonen heel veel mensen daar boven, een kilometer of 2 kilometer hoogte zelfs. Dan moeten die mensen een druk van 15 psi, pounds per square inch, aanhouden. Zit je onder een kilometer, nou dat zitten wij, we zitten hier op 280 meter, 250 meter. Dan ga je niet verder dan 11 psi. Dus die ring die ik eruit heb gehaald, die zorgt ervoor dat dit contragewichtje
11 psi aan kan en dan gaat hij wiebelen. En dat wiebelen, dat zorgt ervoor dat hij op 11 blijft staan, dat hij niet hoger komt. En als dat gebeurt, dat gaat nog even duren, dan zet ik de timer en dan moet ik voor, nou, wat ik aan het maken ben, het product, de tijd instellen. Dus zeg 90 minuten, omdat er kip in zit en pompoen en dergelijke. Ik heb dat niet zelf verzonnen. Ik hou me aan de richtlijnen van de USDA. De USDA, dat is de United States Department of Agriculture. Te vergelijken met de Voedsel- en Warenautoriteit. Die hebben gidsen uitgegeven. Ik heb hier guide 4 en 5 in zitten. Die vooral gaan over groenten en vlees. Je kunt ze gratis downloaden. En dat ziet er dan bijvoorbeeld zo uit. Je krijgt je te zien hoe je ze moet pakken. Of je quarts of pints gebruikt bijvoorbeeld. Een jar size pints of quarts. En dan moet je kijken welke minuten je moet gebruiken. Je hebt twee soorten kenners. Je hebt degene die een meter heeft, dat heb ik. En je hebt er eentje die alleen maar op gewicht gaat. De mijne heeft beide. Dus ik hou me aan de paarse richtlijnen. Ik werk met quarts. Quarts is een quart gallon, dat is 1,2 liter. En als ik ga kijken naar stoep, ik ga hem even voor jullie opzoeken. Hier staat soep, vegetable, dried beans or pea, meat, poultry and seafoods. Dit is waar ik mee bezig ben. Ik heb een quart en dan moet ik dus 75 minuten op 11 psi moet ik ze laten kennen. De wekker is gegaan. Ik ga de temperatuur naar beneden brengen. Dan gaat het gewichtje erop. Zo. Ik heb er een extra sleutelringetje aan om precies tot 11 te komen. Nu gaat de druk oplopen. Het ventiel hier, dat is een van de twee veiligheidsventielen, is er omhoog gekomen. Dan gaan we kijken hoe snel die gaat wiebelen. Dan is die op 11 psi. Ik heb een nieuw rubber voor in de deksel en een nieuw veiligheidsrubbertje besteld. Want ik merk dat ze aan het verslijten zijn. Moet helemaal uit Amerika komen, dus het duurt eventjes. Maar dit is de Presto. En de Presto is een award-winning, zeg maar, pan. Volgens de USDA is deze samen met de All American de beste. De meest veilige ook. Dus deze hebben we toen besteld. Je ziet dat de druk oploopt. Staat niet meer op nul. Als hij straks hier bij 11 is, dan gaat het gewichtje gaat wiebelen. De druk die hij teruggeeft aan het ventiel zorgt ervoor dat de druk in de pan precies op 11 staat. En dan zet ik de timer en dan gaan we 75 minuten kennen. Dit is dus niet hetzelfde als waterbaden. En waterbaden kan altijd alleen maar tot 100 graden, want water kookt bij 100 graden. Je krijgt producten alleen maar heter als je zorgt voor druk. En dat is wat een kenner dus doet. In de tussentijd ben ik ook bezig met het bakken van brood. Nieuw broodje voor hier. Druk leven, maar wel leuk. Heerlijk zo, lekker voor jezelf. Dit is het allerbelangrijkste, vinden wij. Zorgen voor ons eigen eten. Ons eigen drinken. En ons eigen water. Onze eigen energie, zoveel mogelijk. Je moet het nooit helemaal vol stampen met stukken kip en groenten en dergelijke. En er moet ook nog vocht bij. Want anders dan heeft het product de moeite om een goede kerntemperatuur te krijgen. Die zit een beetje vol. Maar dat denk ik. Hij is bijna bij 11. Let op. Gaat hij zo wiebelen. Je ziet nog steeds een beetje drupjes condens eraf komen. Het is natuurlijk een uitlaat. Daar gaat hij. Daar gaat hij. Dit is wat we moeten hebben.
Nu laat het wiepelende gewichtje, contragewichtje, laat dus continu druk weg of druk uit. En dat zorgt ervoor dat hij niet heter komt dan 11 psi. Dan ga ik hem ook wat zachter zetten, maar hij moet wel blijven wiebelen. De timer, 75 minuten. Eigenlijk gebruik je maar heel weinig gas. Ik gebruik natuurlijk butagas, want de pan staat continu gewoon laag. Nu staat hij heel erg laag. En zolang die blijft wiebelen, is het prima. Eigenlijk zijn deze wekpotten er niet voor bedoeld. Maar ik heb geen balpotten. En ik heb deze potten dus. Het is gewoon waar ik het mee doe. Als ik klaar ben, dan laat ik jullie wel zien wat het resultaat is. Dit gaat een paar uur duren. Hier blauwe rasken. Ja, ze zijn gewoon heel droog. Een slechte oogst. Ja. Maar gewoon in. Er hangt nog een het een en ander hier. Geef eens gas. Tussen, juist. Tegengas, wou ik zeggen. Geef het gas. Geef eens gas. Geef eens tegengas. Nou. Hier ga ik sap en jam van maken. Het is ook een pielenpozenwerkie. Dan moet natuurlijk al het oude en alle verdroogde en alle onrijpe moeten er tussenuit. Ik dacht eerst, ik ga de besjes gewoon in hun eigen sap koken, maar ik ga het stomen, denk ik. Omdat er altijd nog takjes en dergelijke in zitten. We snoeien hem gelijk. Dat doen we elk jaar. Want als je die tot aan de grond gelijk maakt, dan heb je dit binnen een jaar weer staan. Een vlier. Ja, onkruid. Rood. Ja, dat is niet toevallig hoor. Het is wel toevallig bedoel ik. Ja, wat is het nou? Geen toeval. Wel toeval. We gaan namelijk rode appeltjes plukken. We gaan deze boom gaan we man maken. Hier is al begonnen. Nee, die waren van de grond gevallen. Oh, waren die van de grond gevallen? Nou, ik zag niks liggen van onder. Maar het zal. Hij was al te snel. Nee, we gaan nu. Geer is van de actie. Die denkt niet aan filmen. Dus we gaan even juicen. Er liggen er. Ze liggen niet. Er hangen er een hele hoop hier. En ik weet niet of het allemaal gaat lukken vandaag. We hebben 30 flessen gekocht. Extra. Maar daar hebben we er alweer 6 van gebruikt. We gaan eerst even 2 emmertjes doen. Ja, hè? 2 emmers. Kijken hoeveel juice dat wordt. Ja, dan kunnen we. Want we moeten het ook allemaal nog verwerken. Ja, en dan gaan we morgen weer verder. Precies. En dan hebben we ook nog die boom. En dan die daar. En dan hebben we ook nog voor 2 bomen. Ja, dat zijn kleintjes. Ja, maar die ene kunnen we misschien gewoon als eetappeltje gebruiken. Ja, dat zou zo. Mijn verjaardagsappel. Ja, dat is een boom die heb je gekregen van Aukje en Bert toen je 65 werd. Je bent nu 67, dus die is 3 jaar oud en die heeft nu voor het eerst appeltjes. Leuk, leuk. 65 of 7? 6, 7, 2 jaar oud. 2 jaar oud, ik kan niet meer rekening. Maar deze prachtige appels gaan we dus verwerken tot sap.
Zijn er een hele hoop in zijn. Zijn er een hele hoop en een mooie oogst. En de prut, kijk, dat hebben we al gedaan. We zijn natuurlijk al begonnen. De prut gaat naar de kippies. Ja. Ja, ik moet zeggen dat ze niet zo enthousiast zijn over pompoen. Pompoen vinden ze, nee, maar dat smaakt ook natuurlijk eigenlijk niet zo lekker. Ja. Maar je moet wel gewoon proberen recht erin te gooien. Ja, top. Maar, in de binky. Binky. Hij is met zijn bal bezig, denk ik. Kippies vinden het, wel heel erg lekker, die appel. Ja. Gaan ze een beetje van een... Oké, Tom, zag je dat? Nee. Zij ging al van, oké, kom maar. Hij, die zware hand landt weer op me, maar dat valt mee. Er is rust in de tent. Ze zijn in de rui, maar ze leggen nog steeds netjes eitjes. Dus we zijn content. Zet even kijken, want... Ja. Heb je nou die kontjes al ingespoten? Nou, nee. We zijn zo moeder later. Ja, heeft, de binnenkant heeft hij verbouwd. En hebben we bespoot met antiluis, maar dan moeten ook de kippenkontjes nog even bespoten worden. Eitje? En eitje. Ja, jullie zien het heel slecht, omdat het de buitenkant heel wit is. Twee. Oh, die hangt er al een tijd. Op de linkerhoek of rechterhoekje vinden ze het lekkerste. Ja? Eén of twee? Okay. Twee eieren. En dat is wel goed ook, want dan kunnen ze die grote hoek, kan ik dan gewoon volgend jaar goed gebruiken voor... Voor de kuikens. De kuikens. Ja, we hebben ter voorbereiding van de kuikens heeft Gerard het hok nu al aangepast. Want al onze kuikens waren hanen. En ik heb nu 24 liter pompoen, tomaat, kippensoep, hanensoep. Geen idee wat dat kleintje daar wordt, maar die heeft de hele winter de tijd om volwassen te worden, groter te worden. Iedereen vindt hem erg leuk, of haar. Kijk dan. Ik denk dat die witte nu favoriet is. Hoor dan. Mooie kippies. Mooie tevreden kippies. Oké, aan de slag. Ik ga aan de slag. Ik zal mijn kamer halen. Ja. Ja, de eitjes. Ik de eitjes. En dan zal ik filmen. Yep. Oh, dan moet hier ook weer gesproeid worden. We hebben al 3 weken geen regen gehad, behalve 1 dag. En voor de rest is het droog, gordroog. Maar sinds we de courgettes aangepakt hebben, kijk eens hoe hard dat gaat, hoe groot ze worden ineens. Kijk eens eventjes. Er zitten een paar reuzen tussen nu, zeg, hier. Dat gaat goed. Ik weet niet, ja, jullie zien ze waarschijnlijk slecht. Ik heb namelijk mijn camera op een groot statief, dus ik kan hem, ben niet zo flexibel nou. Hoppa. Er ligt er hier eentje in de toren hier. Hier. Daar zijn een paar dikke. Ja, de pij gaat goed. Die kan ook tegen nachtvorst, dus dat is niet erg. Maar die dikke jongen hier, die gaan we van de week eens even lekker eten. Kijk eens daar, die zie je per dag groeien, zeg. Mm-hmm. Die dikke daar ook. Ze hebben nou de ruimte. Mooi. En hier zitten de musjes in het zand baden. We hebben er al lenteuien uitgehaald en in de soep gedaan. We hebben de tomaten alweer geplukt. Zo gaan we iedere dag... Zo beginnen we iedere dag eigenlijk. Hondjes uit, kassen in. Ja, en dan mag hij wel open blijven, denk ik. En we hebben de pers en de shredder al staan. We laten daarna het sap even staan. Dan koken we het. En dan gaat het kokend de potten in. En dan zou het klaar kunnen zijn, maar dan waterbaden we het nog 15 minuten, zodat we het zeker weten een paar jaar kunnen bewaren. Wat het niet redt, maar... Ik heb hier al een pan staan. Kijk, dit is het schuim van dit sap. Dat staat met citroensap, staat het even te rusten. Ik haal het schuim eraf, want dat is allemaal klokkenhuis, steeltjes, bladeren, gras... Dat moet er gewoon uit, anders wordt het smerig. Dan koken, net zoals ik hier met de vlierbes heb gedaan. Kijk, 6 grote liter flessen met heel geconcentreerd vlierbessap.
gekookt in de flessen, gewaterbaat. En dat kan 10 jaar staan als we dat zouden winnen. Dit is nog pompoensoep, die moet naar beneden. Dan maken we ruimte voor de volgende badge. Aan de slag. Ik moet een trapje halen voor je. Ik heb een emmer. Ga je dat ook doen als die vol is? Dan blijf je hem vullen namelijk. Dat is allemaal mooi geweest. Ik ga bij de hand doen. Ja. We gaan appels plukken. Er zitten vogelpoepjes op. Van een ongelooflijke hoeveelheid. Eén zo'n tak. En we hebben uitgedund. Maar er zijn er zoveel. Leuke film. Je zal toch een hele boomgaard moeten leeghalen, hé. Oh, hé. Nou, het grote. Ja. De bomen die we nu leeghalen, die stonden er al, hè. Die bestonden al toen we hier kwamen wonen. Tenminste, eentje hebben wij geplant, geloof ik. En die... Die hebben we dus 2 jaar geleden geplant. Deze heb ik herplant. Deze heeft hele kleine appeltjes. Die zijn wel heel erg lief. Het is ook een eetappel, maar ja, ik weet niet of we daar aan toe komen. Hey, film maar. Hey, nou, we aan de gang. We gaan shredden. Nou, een heel laboratorium gemaakt hier. Ja, mooi. De pers staat weer klaar. Tweede keer dat we hem gebruiken. Eigenlijk derde keer, geloof ik. Vastgeschroefd. Voor de time being op het dek. Geer heeft deze installatie gemaakt. Zodat nou ja, alles gewoon hufterproef vaststaat. Dat je dus geen problemen hebt met draaien. Voedselveilige emmer eronder. Krukjes. En dan gaan we aan de slag. 3 emmers appeltjes. En nog een bak met valappeltjes die we erbij gaan persen. Dan hebben we deze nog. En hebben we die nog. En hier vielen net de 2 laatste appels uit. Het is 5 bomen. 2, 3, 4, 5 bomen. Boompjes en 2 grote bomen. Gaan we aan de slag.
de eerste keer merkte dat de blokjes die erbij geleverd worden veel te weinig zijn, heeft Geer extra blokjes gemaakt. Het is eigenlijk niets meer dan een koker en een schaal met een paal. Daarom is het wel lekker als die vastgeschroefd staat. Daar gaat ie. Ik zal er deze keer geen orgelmuziek bij zetten, oké? Geertje. Ja, wat is? Je moet hem even proeven. Goed proeven. Oh, dit is wel een goede appel, hè. Oh, oh is man, lekker. Dat is zo lekker dit, hè, die oktoberappel. Mm. Geplukt in september. Hij is nog een beetje warm. En warm is die eigenlijk gewoon het lekkerste. Jullie moeten dit gewoon echt doen. Gewoon appelsap, echte appelsap dan. Warm maken en warm drinken. Je weet niet wat je mist. Mm. Ah. De tweede ronde. Oh. Yum, yum. Deze hebben we hier nog om te water halen. Nee. Deze heb je hier niet. Ik gebruik mijn kenner met de bodemplaat om te waterbaden. Een beetje weer heen. Het gas moet weer aan. En dan gaan we even vullen. Voilà. Dus we kunnen verder? We kunnen verder. Dan gaan we weer twee emmertjes plukken. Ja, doe jij dat maar. Later. Het waterbaden is eigenlijk met appelsap niet nodig. Maar zoals ik al zei, ik doe het wel. Om sowieso de levensduur te garanderen. En te verlengen. Ze mogen elkaar niet raken. We gaan er 7 in. Zo. Laat hem open. Je lukt de vloer aan het waterbaden.
Dan staan ze exact tot aan de vloeistof in het water. De dekseltjes zijn nog in te drukken. Straks niet meer. Zoals ik al zei, doe ik dat in mijn kenner. Ze noemen dat de open keteltechniek, de open ketteltechniek. Dat is gewoon waterbaden. Dus in een waterbad koken. 15 minuutjes is genoeg voor zuurhoudende vruchten. Maar ik doe het 20 minuten lang. En dan weet ik gewoon zeker dat ze goed vacuüm trekken. Dat ik een goede seal heb, zeg maar. En dat ik deze gewoon heel lang kan bewaren. Niet dat het nodig is, want ze zijn waarschijnlijk binnen een maand of twee allemaal op. Terwijl dat zijn gangetje gaat, loop ik met jullie even naar de kelder. Meneer ligt in zijn troon. Ik loop even met jullie naar beneden. En laat jullie zien wat ik pas heb gemaakt. Hieronder heb ik 24 potten kippenpompoensoep. Met tomaat en peper en courgette. Ik moet het een naam geven, dus ik heb het maar pompoenkip genoemd. Iemand zei, hanensoep. Ja, dus soep met ballen. Ja, die zitten er niet in, maar ik vind hem gepureerd lekker. Maar ik heb ze niet gepureerd, omdat dat niet kan als je kent. Want dan zorg je dat de vloeistof te dik wordt. En dan kan het middelste van de pot vaak slecht zijn goede temperatuur bereiken. Dus dat moet je niet doen. Ook geen verdikkingsmiddelen gebruiken. Die heb ik gisteren gemaakt allemaal. Die zijn nog van vorig jaar. Even laten zien dat dat zo is. Geconcentreerd vliers. Wat heb ik daar nou weer opgeschreven? Geconcentreerd sap, kers, zwarte bes. Oké, dit zijn geen vlierbessen, maar vorig jaar. Hier zit bezinksel in. Helemaal niet erg. Dat is geen schimmel. Maar dat drinken we niet op. Deze heb ik ook gemaakt van de eerste valappeltjes. Appelsap in augustus gemaakt. Je ziet dat je toch nog bezinksel krijgt. Ondanks dat je heel erg uitkijkt met schuim. Daarachter staan appelkompot. Hoewel ik die een beetje te droog vind. Dus ik ga er meer sap in doen. En dan staan hier de chilies die ik heb gemaakt. Even kijken, daar is mijn vinger. Ik heb er een aantal ingevroren, want niet alle seals waren even goed. Nou, dit zijn nog dingen van vorig jaar. En dit is ook allemaal kippensoep, maar dan bouillon met bot van januari. Hier is allemaal pruim. Dit zijn sauzen allemaal, of sappen. En dit zijn gems. Dit is, dat kun je zien, een zwarte kersenjam. Heb ik gemaakt in 6, dus in juni. Allemaal gems. Daarachter zijn ook nog sappen die we dit jaar hebben gemaakt. Achter al die flessen met drank. Het gaat dus langzaam vol raken. We hebben nog één lege plank. Daar moet nog een betere plank op. En die moeten we nog vullen. En dan moeten we aan deze gaan beginnen. Ik heb nog zo'n kast. Die gebruik ik eigenlijk met het opkweken van zaden. Maar ja, die zullen we hier waarschijnlijk bij moeten zetten. Dit zijn allemaal kleine potten nog die ik nog heb. Die staan daar ook in een doos nog. Dit zijn allemaal grote potten nog, dus dat is niet veel meer. En dit zijn alle flessen nog. Nou, ik krijg alles wel vol. Ik had 30 flessen gekocht en ik zie er daar al 12 staan. 15, dus 45 flessen. Ja, de voorraad groeit.